Er komt heel tijd meer stiepen van de slachtoffers van de aardbeving. Op Giro 444 is al meer dan €1 miljoen binnen. Nepal is nog heel tijd in shock, vertelt Annette Reiling uit de Tienje via Skype. Ze zit voor een stichting in Nepal. Hoe is de situatie daar nou? Nou ja, we zitten allemaal nog in tenten. We durven nog steeds niet de hele nacht, in ieder geval niet in onze huizen te slapen. En 2 van de huizen waar ik met de familie woon, die zijn echt helemaal verwoest. En 1 huis staat nog een beetje goed. De binnenstand 10.000 slachtoffers. Benammen de haardstad Kathmandu is zwier troffen. Een soort mensen binnen alles kwijt. Er is verlet van alles. Nu is de noodhulp het meest noodzakelijk. En, maar goed, ze zeggen hier dat het 10 jaar duurt. En als ik om me heen kijk en wat ik gezien heb, is dat ook zo. Wat allemaal weer opgebouwd moet worden. Maar dat is, als het een beetje tot rust komt, dan is die hulp voornamelijk belangrijk. De schrik wie grut verliezen weken doet de ierde een minuut lang scoren. Ik het warp dat er net een reiling een grutpad van het ier wennet, ontkwam net onder het natuurgeweld. Alle oude huizen die hier waren, of oude huizen, de hele dorp is hier weggevaagd eigenlijk. Waar ik dus woon. Hast u echt mensen of vrouwen verlen? In dit dorp, nou, op 200 meter afstand, zijn ongeveer 3, een moeder en een kind overleden. En in totaal in dit dorp, het zijn 300 bewoners, 6. Intussen komen in Friesland de inzamelacties stadig op gang. Astrid Schoenmaker van Himpers is Nepalees eten aan het zien van vrouwen en bekenden. Typisch Nepalees eten is dalbaat. En dat is rijst met linzen. Daal zijn linzen. Dan maak je linzensausje. En dat is elke dag, 2 keer per dag eten ze dat. De 24 iters die het morgen komen, moeten elk minstens €20 betalen.